Hey, Chantal Jansen, Lex Uiting. Ja, ik heb een ganse test met Kroon metgenomen. Ik mag ook eens in Amsterdam doen. Allereerst, ik vond je een mooi boeket. Een prachtig boeket bloemen. Oh. Alsjeblieft. Ja? Ja, ik wil dat ik anders zelf Oké, we gaan verdelen. De bloem is een rood meertje. Dan heb ik metgenomen een ja. lekkere fly. Welke hessen je... Dan heb ik metgenomen nog een lekkere fly. Nee, dat meent ze niet. Moet je ook even zelf een beetje verdelen, hè? Nee, ik ben alleen toes verloren. Oh ja, dat is een makkelijk. Het gaat op. Lekker, is dit afverkoeld? Is het adverkoeld? Nee, dat is afverkoeld, ja. Ja, afverkoeld? Dit moest even openmaken. Ja, maar kijk gewoon. Heerlijk, zeg. Oh, wat Plaat, maar die lekker. heb je denk ik allebei al, hè? Die heb ik dus al. neem ik gewoon met Wat is dit? Kersen? Sjoem. Steekberen? Ja, kersen met sjoem en ja, echt super lekker. Heerlijk, zeg. Goed. God, En wat ik heb lekker. metgenomen, oei, even crappy gesproken. Oh, dat is dat piramide, dat is dat spel. De enige echte. Ah! Ja, de spiraal van Willem Spiraal, Ruijs. Daar ja, liep het een ja, beetje op, maar dat is er niet. Dit is namelijk de Geneet van het Leven Award. De Award des Woens, maar Lex to wedstrijd, want dat heb ze al een paar keer gehad. Klopt. En ze bovenaan thuis in de Limburgse 100. En Eug leedje, het laatste leedje, is niet het laatste leedje, maar het is het eerste leedje. Alsjeblieft. Oh! De Geneet van het Leven Award Limburgse 100 2024. Oh, en de tram is ook blij. Ja, dat denk ik wel. Maar daar praten we dan wel een beetje overheen, maar laten we er niet overheen praten. Kijk, het is voor mij de eerste keer, maar dit is toch heel bijzonder dat Sticht dit al een paar keer heeft gewonnen. Vind ik ook. Ja, met Noord-Zuur dan, hè? Met, Ja, maar het is toch... Nee, ja, dat vind ik ook heel bijzonder. Dat moest je nooit normaal gaan vinden. Nee, zeker niet. Dus mensen die de afgelopen jaren op Noord-Zuur hebben gestemd, dankjewel. Ja, echt, maar dit is toch geweldig. En er hebben mensen opgestemd, want Er stemmen tienduizenden Limburgers stemmen voor de Limburgse 100, traditioneel. We doen er al 80 jaar. En we zijn niet al blij met de nieuwe nummer 1. En we zijn super blij met deze nummer 1. Ja. Nou, dat vind ik echt superleuk. Hou me vast. Had ik nooit hou me vast. Dat is ook best wel zwaar. Ja. Dat is toch echt geweldig dat je het laatste liedje zo omarmd hebt. Ja. En het is ook een fantastisch liedje. Ja, Dick kan ze het zeggen. Ja, maar dit moet ze het ook best zeggen. Dick heeft het fantastisch gezongen. Ja, nou, maar ik vond het is echt een eer. Vind ik echt leuk, had ik nooit verwacht. Nee, super bedanken iedereen die voor de Limburgse 100 op het laatste liedje heeft gestemd.